Caravan, in mijn caravan. Welkom allemaal in mijn caravan. Dag iedereen, welkom bij Beaumonde Industries. Ik ben Beaumonde en vandaag ga ik jullie tonen hoe je met kruiden kunt dampen. Het is iets wat ik al een paar keer vermeld heb in sommige afleveringen van In mijn caravan, waar we infusies bespreken normaal gezien. Ik had eigenlijk een andere video voorbereid om vandaag op te nemen van In mijn caravan. Maar mijn hoofd staat er niet naar, ik ben een beetje ziek, mijn hoofd zit vol met snot en ik moet ook een beetje hoesten. Dus ik dacht dat het een perfect moment was om eens te tonen hoe je dan eigenlijk dampt met kruiden. Eerst en vooral heb je een grote kom nodig om straks je kruid en je warm water in te doen. Je kunt het ook in een kleinere kom doen of met een kleinere hoeveelheid kruid, maar ik vind het zo gemakkelijker. Ik heb hier nu een roestvrij stalen kom. Eigenlijk is het best van al glas of steen, maar ik heb geen ander goed formaat, dus ik gebruik deze. De verhouding tussen het kruid en het water die ik gebruik is ongeveer tussen de 30 en de 50 gram kruid op 1 liter water. Dit is kamille. Ik heb kamille al eens besproken en ook vermeld dat je ermee kunt dampen. En kamille in mijn caravan. Dit is ongeveer 25 gram kamille. Ik heb het afgewogen. Het is 26 gram en een beetje. Dit is linde. Die hebben we ook al besproken in mijn caravan. Linde in mijn caravan. Linde is iets lichter dan kamille, dus ik ga gewoon op het zicht er wat bij doen. En er mag nog wel wat bij. Zo. Zo. Ik heb nog een pot wilde tijm die ik al een tijdje staan heb. Ik ga er gewoon ook een paar lepels van bij doen. Deze kruiden zijn allemaal goed om te dampen. Als je een verstopt hoofd hebt of last van de luchtwegen. Zo, ik heb er 2 grote soeplepels tijm bij gedaan. Allemaal in de pot. En dit zijn kruidnagels. Ja. En een vijzel. Het is gemakkelijk om de kruidnagels eventjes te vijzelen. Niet overdrijven, een stuk of 5, 6. Gelukkig heb ik nog geur en kruidnagel ruikt zo lekker. Ik vijzel de kruidnagels omdat ze dan makkelijker ja, omdat de werkzame stoffen dan makkelijker vervliegen straks. Zo. Eventjes tonen. Ja. En dat mag er ook bij. Dat is eigenlijk ja, om te desinfecteren, een kleine toets die ik erbij doe. En dan wachten tot het water kookt. Zorg dat je kom op de goede hoogte staat, anders zit je daar een kwartier ongemakkelijk. Ik heb hier een soort van koekendoos. Zo. Dat zal gemakkelijker zijn. Dek de kom af. Zo, ik steek deze altijd vast met 2 wasspelden hier op de vleugels. Dat is makkelijk. En dan ga ik er straks zo onder zitten. En goed inademen.
Toen ik klein was en ik was ziek en bij mijn grootouders, dan wilden ze mij genezen met Vicks. En ik was nog een heel klein meisje. En ze smeerden mij heel mijn borsten, heel mijn rug met dat straffe goedje en dat brandde. En toen moest ik ook dampen daarmee. En dat was dan in een pot met warm water, zoals nu, maar dan met het doek helemaal over je hoofd. Ik vond het verschrikkelijk en dat was zo intens en dat brandde. Ik weet dat ze het deden om me te helpen en met goede bedoelingen. Maar ik heb toch de jaren daarna alles gedaan en gestreden om toch maar niet te moeten dampen. Als mensen gelijkaardige ervaringen hebben opgelopen, dan zullen ze waarschijnlijk niet zo happig zijn om te dampen. In tegenstelling tot mijn nare ervaring met het dampen van toen ik klein was, is dampen met deze zachte kruiden echt een verademing. Een verlichting van je hoofd, van het snot. Als je hoofd vol zit met snot, dan is dampen een goed idee. Heb je nog eens last van je keel en je luchtwegen, dan is het nog een beter idee. En het hoeft helemaal geen marteling te zijn. Dat zal ik jullie nu eens tonen. Het is ongeveer 1 liter water. Ik heb er een klein beetje meer gedaan, omdat er sowieso wat verdampt tijdens het proces. Heel eventjes wachten. Het kan zijn dat het in het begin nog wat te warm is, dus wees wel een beetje voorzichtig. Ik heb mijn timer op 15 minuten gezet, zodat ik zeker 15 minuten damp. Het mag ook wel langer. Daar gaan we dan. Misschien moet je eens snuiten tussendoor. Oh. Daar gaan we weer. Ik probeer mijn longen altijd goed te vullen. Met de damp. En ik hou er meestal in langs mijn neus. Als het lukt tenminste. En uit langs mijn mond. Maar ik doe het ook wel eens omgekeerd. En soms is je neus zo verstopt dat je alleen maar met je mond kan ademen. Maar als je dat hebt, zul je zien dat het veel zal loskomen door te dampen.
Ik ga nog 5 minuutjes verder doen. Phew. Zo, zorg ook altijd dat je het slijm dat je uitstoot niet terug inslikt. Mensen hebben een neiging ja. Mensen hebben de neiging om hun slijmen weer in te slikken. Maar als je hoofd vol zit met slijm en je bent ziek, dan moet je gewoon zorgen dat je je slijmen uitspuugt in een doekje of zorg in ieder geval dat je ervan afgeraakt. De ziekteduur zal veel verkorten. En ja, vanavond ga ik dat nog eens doen. En natuurlijk mijn infusies drinken. Goed zweten. En ik hoop dat ik morgen weer als nieuw ben. Als je niet zulke grote hoeveelheden kruid hebt, kun je het ook doen met een verhouding van 10 gram kruid op 150 milliliter kokend water. Ik vind het gemakkelijker met de grote hoeveelheid. Ik denk dat ik ervan aan het zweten ben. Ja. Oh. Zo, dat is ook een goed teken. Je kunt ook plastieke dingetjes kopen die speciaal gemaakt zijn om te dampen. Maar eerlijk gezegd denk ik dat het volledig overbodig is. Hoeveel keer doe je het per jaar? Hopelijk niet zoveel. Hopelijk is het niet zoveel nodig. Je zult het niet doen als je gezond bent. En ja, gewoon een pot, een handdoek, warm water. Alleen het kruid moet je nog in huis houden. Vond je deze video leuk? Geef me dan een like. Wil je meer weten over kruidige planten? Abonneer je dan op dit kanaal, Beaumonde Industries. Bedankt voor het kijken en tot snel.